Yo, beste kijkers, jullie kijken nu naar een nieuwe serie waar ik steeds een nieuwe stad bezoek. Ik sta nu in de stad van Den Haag, waar ik bewoners gaan vragen wat je een echte Hagenees of Hagenaar maakt. Mijn naam is Brian Ogenia en jullie kijken naar Wat Maakt U Mij. Waar staat Den Haag bekend om? Het parlement. Overheid. Overheid. De Tweede Kamer. Tweede Kamer, wat nog meer? ADO. ADO, ja. Ja, dat soort dingen. Gewoon tokkies zijn. Nee. Het parlement staan ze bekend om, sowieso Scheveningen. En ja, veel chillings hier. Oké, okay, wat staat Den Haag bekend voor? Ik denk de stad. De stad? Ja, ik vind voor mijzelf, ik vind de stad heel erg mooi natuurlijk. De shopjes natuurlijk, net als Leibaan in Rotterdam, is ook erg mooi, maar ik vind Den Haag echt speciaal. Ik weet niet. Den Haag staat bekend om... Rotzooi. Rotzooi. Noem een voorbeeld. De mensen. Mensen is rotzooi. Oké. Wat voor ervaring heb jij wel met mensen van Den Haag? Of... Beter gezegd, rotzooi. Mag ze gewoon niet. En jij? We zijn allemaal bushoes, hoor. De sfeer vooral, denk ik, man. De sfeer? Ja, sfeer. Ja, gezelligheid, feestjes, ja. Borreltjes doen. Leuk, verschillende afkomsten ook. Ja. Wat zijn die verschillende afkomsten dan? Noem maar een paar. Marokkaans, Turks. Italiaans. Portugees. Zo. Fuck. Zo moeilijk is het dit al. Ja, weet je, het is, er gaan heel veel dingen door me heen. Bedoel je dan bijvoorbeeld het eten hier? Je hebt heel veel plekjes waar je lekker kan eten. Weet je, Scheveningen, dat is zeker een dingetje. En ik denk gezelligheid, laat ik het zo zeggen. Ja, man. Nou, geen mooie mannen. Geen wat is typisch voor Zuid-Den Haag? Haagselhopjes, Tweede Kamer, Binnenhof. Geen lelijke mannen. De tram, ja, die is natuurlijk ook in Rotterdam en noem maar op. Lelijke mannen. Lelijke mannen. Sorry. Okay. Fuckboys. Kerkies. Kers. Veel kers in de nacht. Ja. En beef. Hebben jullie vaak beef gehad? Ja, ik heb al 3 keer gevochten. Met wie? Ga ik niet zeggen. Heb jij ook vaak beef? Het valt wel mee. Ik ben niet zo'n probleemmeisje. Oké, okay, maar jij bent wel echt een vechter. Nee. Nee. Kijk nou, let je op de vechter. Tuurlijk. Ik hoor dat. Veel coffeeshops. Heel veel coffeeshops. Coffeeshops. Gaat u wel? Af en toe een blootje. Af en toe. Oh, heerlijk, mevrouw. Heerlijk, toch? Ik ben 50 plus, doe af en toe nog een blauwtje. Nog een blauwtje. Ja, heerlijk, mevrouw. Tuurlijk. Coffeeshops. En multicultureel. Ja? Ja, hoe noem je dat? Alle ambassades, uiteraard. Heel veel hier. Nog meer? Ik heb al heel veel genoemd. Je hebt echt een veel. Zo. Weet jij nog wat? Nee, dat ben ik ermee eens. Ja? Ja. Oké. Wat maakt jou nou echt een Hagenees of Hagenaar? Nou, de meesten zijn echt elke dag wel blij. Genieten echt van hun dag. Maar als ze hun dag niet hebben, dan merk je dat ook meteen. Het is gewoon een praatje. Dus als je op straat iemand tegenkomt die je niet kent, gaan ze gewoon met je praten. Wat mij een echte Hagenees maakt, is gewoon het feit dat ik er trots op ben. En dat vind ik leuk. Ik zal je vertellen waarom. Ik ben oprecht hier geboren en getogen, zoals ze zeggen altijd. Doop. En ja, op een gegeven moment dan voel je wel echt een Hagenees. Maar dat moment, dat besefmoment, is niet voor iedereen zo even snel, laat ik het zo zeggen. Dus wanneer je het voor jezelf beseft, dan ben je een echte Hagenees. Oké, wat maakt jou een echte Hagenees of een Hagenaar? Mijn accent. Heb je een beetje accent? Ja, een beetje vind ik zelf dan. Maar mensen zeggen ook, ik heb Rotterdamse accent. Ja. Ja? Maar kan je het wel een beetje? Heb je een paar straattalen die... Nee, ik praat geen straattaals. Ben je aan het... Ook. Ik merk het gelijk. Ik praat geen straattaal. Ik weet ik veel wat mij een echte Hagenees maakt. Ja, ik denk gewoon dat mijn familie voor ADO is. Dat is het enige. Ja. Ik denk dat deze Martin naast mij wel... Hoezo ik, man? Ja. Wat maakt mij Hagenees? Ik weet niet, man. Gewoon dat ik hier ben. Gewoon dat je hier bent.
Ja, man. Wauw. Ik ga naar jou, man. Ik weet Doelsu niet, man. Zeg maar, wat moet je echt doen om echt een Hagenees te zijn of Hagenaar? Ik denk gewoon... ik weet Doelsu niet, man. Bepaalde houding die je moet hebben, nee. Uitstraling. Misschien, weet je? Ik weet Doelsu niet, man. Weet je wat CP is? CP. No, man, het is Chusa Produtura. Chusa Produtura? Produtura. Oké, ja. Leggen ze eens uit? Dat is Den Haag. Oké. Maar je hebt Schilderswijk, je hebt Wateringsveld en dan heb je Den Haag stad. Broer, ik zeg je eerlijk, ik voel me gewoon in El Chapo naast jou, gewoon. Ik weet niet waarom. Goed toch? Ja? Ja, man. Dan voel je je gewoon safe. Waar kom jij vandaan? Ik? Maakt niet uit waar ik vandaan kom. Maar het is gewoon, zeg maar, als ik nu naar Friesland zou gaan, mensen zeggen wel van, jij komt uit de Randstad of zo, dat wel. Ja, maar hoe zien ze dat? Ik weet dus zo niet, man. Agenezen hebben meer scheid aan dingen, denk ik. Scheid? Ja. Wat maakt jou een echte Hagenees of een Hagenaar? Ja, gewoon de mensen om me heen. Iedereen, je bent gewoon samen in een sfeertje. Iedereen is gewoon aardig tegen elkaar en je leeft toch wel gewoon in de stad, toch? Oké. Hoeren en wiet. Hoeren en wiet. Waar kan ik hoeren vinden? Ik heb gehoord dat jullie veel kegs hebben. Met fuckboys. Daar mag niet over praten. Moet je bij hem zijn. Er wordt niet over gepraat in het openbaar. Nee? We mogen daar niet over praten. Oké. Okay. Wow. Ja, je moet sowieso een beetje kapsalon eten, toch? Kapsalon. Ja, man. Je moet gewoon die kapsalon choppen. Zonder tomaat. Ja, tomaat is vies. Tomaten. Als ik naar een andere stad ga, dan weten mensen dat ik niet, bijvoorbeeld, stel je voor ik ga naar Rotterdam, dan zegt hij, jij komt hier niet vandaan. Ja, dat weet ik. Oké. Hoe zie jij bijvoorbeeld van, oké, die jongen, dat dame is gewoon Hagenees of? Ook houding wel, man. Eigenlijk. Ja, maar wat voor houding dan? Gewoon hoe ze praten, straattaal en zo. Hoe praten ze? Ja, wat ik net ook zei, die straattaal, maar... Heb je een zinnetje voor mij? Gewoon een kleine zinnetje. No man, ik weet hoe ze niet. Even nadenken. Ik kan niet meer. Ik zie mezelf niet als een Hagenaar, maar ja, ik denk straatverkoop natuurlijk. Straatverkoop. Want straatverkoop is echt heel erg overdrijvig in Nederland. In Den Haag in toevallig. Ja. Okay. Sowieso bij de passage. Ik weet niet, gewoon dat je van de stad houdt en ja, ik weet niet. Den Haag is gewoon Den Haag. Den Haag is gewoon Den Haag. Ja, voor een reden. Dat is anders, ja. Dat is anders dan anders. Nee man, ik ben hier geboren en getogen, sowieso familie, Den Haag. Weet je, familie is alles, weet je. Familie is alles. Je hebt je vrienden, dat is belangrijk in Den Haag en meer wil je toch niet? Ze hebben wel echt een grof accent, want mijn vader is Hagenees. En, maar ze kennen ook, iedereen kent hier elkaar gewoon, dus iedereen maakt ook gewoon een praatje met elkaar, hebben ze een soort begroeting, gewoon heel gezellig is het. Een traditie. Wat is een traditie hier? Traditie. Wafels, denk ik. Mag in Nederland. Kaas. Nee. Nee, nee, in Den Haag. Kermis, kijk die hond. Suipen in de avond, man. Suipen in de avond. Suipen, uitgaan, kapsalon. Kapsalon, je weet het, standaard. Ze hebben ook gezegd, straattaal ook hebben ze. Heel, ja, eigenlijk dat is ook wel traditioneel, man. Ja? Veel straattaal, man. Heb je een zinnetje voor in de straat? Leer mij, ik weet niet, man. Nee? Ik gebruik ook bijna geen straattaal, man. Nee? Nee, ik praat gewoon correct Nederlands. Gewoon ABN rustig. ABN rustig, jazeker man. Maar, je moet een beetje, net als Marokkaan en Turk praten, zeg maar. Ja. Net als een Nederlander. Niet als een Nederlander. Je moet niet zo netjes zijn, bijvoorbeeld. Zubi, ja, dit, dat. Ja, De traditie in Den Haag is meestal wel zwart rijden met de OV. Dus niet in- en uitchecken. Dat is ja. Alleen dat heb je nog. Het vredesvuur. Feestjes. Ook. En dan vuur op Scheveningen. Vuur op Scheveningen. Nieuw en zo, ja. Voor de rest niet echt. Oké. Yeah. Wacht, ik hoor van alles hier zo. Als jij in Den Haag woont, moet je sowieso naar ADO zijn geweest.
en je moet gevochten hebben daar. Oké. Okay. Dan ben je een echte Haagnees. Heb jij veel gevochten? Nee, ik wil gewoon bijna gaan rennen, man. Gewoon een beetje dansen, toch? Dansen? Feesten. Ja, feesten. Waar kan je hier zo goed uitgaan? Waar kan je hier zo'n cafeetje pakken? Den Haag niet, man. Je kan weer naar Roffa gaan. Roffa? Dus één dode stad hier zo. Ik had een meneer net, hij zei dat traditie hier zo is echt zwart rijden. Zwart rijden? Wel, wat voor mensen spreek je aan? Ik weet niet, ik kom ze maar tegen, man. Jij spreekt aan. Rij jij zwart? Nou, nee. Oké, maar is het normaal om zwart te rijden? Nee, dan rij jij zwart. Nee, ik heb gewoon money, bitch. De nieuwjaarsduik. Oké, dat is één. Ja? Die muts toch? Ja, heb je... Heb no, ik niet. Het is koud lokaal, man. Echte traditie hier zo. Ja, ik denk toch echt wel blowen. Blowen? Ja. Wauw. Jij? Heb je nu al geblowd? Nee. Wil je blowen? Ga je blowen? Wellicht. Vanavond, man. Vanavond. Nou, ze genieten wel echt gewoon. Maar als de zon schijnt, zie je ze allemaal vol op het terrasje zitten. Dat zie ik wel echt heel vaak in Den Haag. Dan veel gebeuren, goede bui. Scheveningen. Scheveningen, uitje eten. Vis eten, haringje erbij. Ja, dat wel. Vis is echt een van de tradities ook, ja. Ik weet nog steeds niet, man. Ik weet nog steeds niet. Tradities niet, man. Hé. Hey. No man, nee man, nee man. Vonden jullie deze video leuk? Blauw duimpje omhoog. Laat weten welke stad ik nog moet komen bezoeken. En tot de volgende keer, man. Ciao.